Dag dames en heren. Een strak blauwe lucht. Temperaturen vanmiddag in grote delen van Nederland ruim boven de 20 graden. Ja, dat betekent niets anders dan dat het vandaag ijsjes weer is. En er is vandaag maar weinig bewolking zichtbaar. Op de satellietbeelden van Europa zien we wel wat bewolking. Met name ten westen van ons, boven de Britse eilanden. Daar ligt een regenfront. Dat komt onze kant op, maar op zijn weg onze kant op, zal ook een deel ervan op gaan lossen. Maar morgen krijgen we dus wel met wat meer bewolking te maken. Vandaag dus niet. Heel veel zonneschijn. In het binnenland vanmiddag nog een paar stapelwolken. En in het westen vooral later op de dag ook wel wat sluibewolking. Maar buiten dat om is het dus onbewolkt. Er staat vandaag ook heel weinig wind. En de temperaturen komen dan ook uit op een graadje of 19 à 20 in het Waddengebied. Terwijl het landinwaarts 23 tot 25 graden wordt. Langs de westkust vanmiddag een zwak zeebriesje, maar echt verkoeling zal dat niet gaan opleveren. En dus is het vanavond nog lange tijd prachtig weer in Nederland. Nou Bewolking, ja, een beetje sluibewolking. Vrij hoge temperaturen, weinig wind. En ook komende nacht is het niet koud, omdat dan de sluibewolking wat dikker wordt. Minimumtemperaturen zo tussen de 10 en 14 graden. Voor deze tijd van het jaar een vrij milde nacht. En morgen dan lopen de temperaturen nog verder op. in het uiterste oosten en zuidoosten 25 tot 27 graden. In de loop van de dag wordt de sluibewolking dikker en dikker en zal de zon echt regelmatig schuil gaan. Sterker nog, in de namiddag en de avond valt in het noordwesten misschien nog even een spatje regen. Maar grote regenhoeveelheden blijven nog uit. De wind uit zuidwestelijke richting trekt merkbaar aan later op de dag langs de westkust zelfs een windkracht 6. Ja, de komende dagen blijft het zo goed als droog in Nederland. Misschien dat er woensdagavond of donderdagochtend nog plaatselijk wat regen valt. Temperatuur gaat Tijdelijk wat omlaag. Er staat af en toe een stevige bries, vooral in de kustprovincies. Maar al met al is het de komende dagen prima. Mei weer. Tot de volgende keer.